Spoelen berekenen met Elsie. Heb je een bepaalde spoel nodig, dan is Elsie een heel handig programma. De beschrijving, de link staat in de beschrijving hieronder. Na hem geopend te hebben zien we dit introductiescherm. We kiezen voor nieuw design en dit verschijnt. We gaan kiezen voor Wind L, wikkel de spoel. Heb je in het programma al een filter gesimuleerd, dan verschijnen hier het aantal spoelen en die kan je aanklikken en de betreffende spoel selecteren. In dit geval hebben we dat niet. We gaan zelf kiezen wat voor spoel we eigenlijk willen en we zeggen 20 micro-Henry. Nou is micro is gewoon het u'tje en dat verschijnt ook hier, inductie 20 micro-Henry. We hebben bijvoorbeeld een plastic buisje van 1,5 centimeter diameter. Dan geven we hier aan 1,5. In dit programma gebruiken we een komma. De lengte doen we maar wat. Kan van alles zijn. Laat ik ook 1,5 doen. En er verschijnt het derde item hier. Dus het aantal winningen. Klikken we hierop en dan zegt hij, het worden 44 winningen. En dan ziet de spoel er zo uit. Hier staan nog meer gegevens. De draadlengte en de diameter van de draad. Die kritisch wordt, want je kan niet over elkaar heen wikkelen. Het moet naast elkaar. Dus hier geeft het aan dat met een draad van 0,033 dat hij dan eigenlijk dus net een klein beetje ruimte over heeft. Heb je een dikkere draad, bijvoorbeeld een halve millimeter, nou dan kan je wel inschatten, dan heb je dus een langere spoel nodig. Daar zou je bijvoorbeeld 2 centimeter van kunnen maken. En dan kijken we, nou dan kom je er nog steeds niet, maar dan moet je wel meer winningen doen. Hij wordt ook langer dan, nou kan je hier weer wat rommelen. Bijvoorbeeld wat met een grotere diameter heb je minder winningen nodig. Dus dat zie je ook weer. Het wordt weer een vierkante spoel. 38 winningen en een beetje. En dan zit je al zo'n beetje aan de halve millimeter draad die je nodig hebt. Nou maak je de lengte dan een ietsje kleiner. Dan kan je nog zien of dat invloed heeft op het aantal winningen. Bijvoorbeeld 1,9 in plaats van 2. Nou dan kom je hier keurig uit met je draad en dan heb je 37,7 winningen nodig. Nou, heel eigenlijk is het zo makkelijk. Misschien staat er nog meer leuke dingen op mijn kanaal van YouTube. Kijk hierboven en misschien dat het behulpzaam is. Tot ziens!